de zinnen er even bij. En dat is noffelijk. Ja, en die zinnen blijft er de komende dagen niet bij. Maar wat nog meer blijft is de te hege temperatuur. Gewoon wij in deze tijd van het jaar, maar dat geldt ik voor takken weekend, luidt de temperatuur hoe daar samen bij de 15, nou maximaal 16 graden heen. En nu komen we er maar zandje 18 graden dik boppen uit. En dat is mooi naam. Zeker dit weekend. Wol, joen en vannacht. Flinke opklarings en de wind valt haast heel en dan voort. En dat betekent dat wij joen en vannacht in Konsa op mistbanken. En de temperaturen zijn 11 graden. De wind noordwest-ontwest en die is zwak op zijn heegst matig. En dan terug naar morgen. We kunnen erop uit, we kunnen er massaal op uit. De zinnen is er redelijk bij. Er is ook nog wat bewolking. En de temperaturen die erin op naar zo'n zandje of 18 graden. Ik zei het al, dat is aan de hege kant van deze tijd van het jaar. En de wind, die is er haast net. Krijgt 2 ontrijden, komt uit west tot zuidwest waai. En dat betekent dat het nog warmer onveelt. In de nacht naar Manjeta, we komen eens op mist of mistbanken. En dan terug naar het fruitsjoch. Op Manje 18 graden als gemiddelde temperatuur, zinnen bewolking en droog waar. De wind uit het zuiden waait. Tiese 17 graden, Waasje 17 graden, Waasje een wat sterkere wind, maar al deze dagen droog waar, maar redelijk wat zinnen. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het Waasje.